Voor de volgende combinatie is het ineens ook de eerste kennismaking. We zullen zien wat ze ervan bakken. Mega Mandy en Pablo Picasso. Oh, we zitten met een defect, maar doorrijden. Ja, zeer goed. Dat is niet erg. Rij verder. Houd hem recht. Mooi. Super gereden. Ze is nog foutloos, dames en heren. Kom. Ja, zeer goed. Oh. Achteruit. Dat is niet erg. Jawel, Megatopi zal 4 zijn. Blijf galopperen. Oh, super gereden. Netjes. Nu het water. Kom, Piet. Ja, netjes. Ja, nu de trippelbaan. Super. Rij, ja, spring er maar over, Guy. Of, nee, ga maar niet. Piet. Ja, netjes. Oh, dames en heren, applaus. Wat een mooie ronde.